Bij natuur denken we al snel aan onze prachtige beschermde natuurgebieden en zeldzame rode lijstsoorten. Zoals de grote zuurvlinder, steenanjer en boomarter. Gelukkig valt er nog veel meer te genieten. Ook dichterbij, in de stad en op het platteland. Ingezaaide wegbermen met klaprozen, fluitenkruid en ratelaars die door de gemeente op een bijvriendelijke manier worden beheerd. Bloemenlinten die bewoners zelf inzaaien op braakliggende plekken. Groene daken die bedrijven aanleggen op hun gebouwen. Natuurlijke schoolpleinen waar kinderen naar hartelust kunnen klimmen en klauteren. En natuurlijke akkerranden die boeren samen met campinghouders aanleggen. Allemaal natuurparels die een zegen zijn voor planten en dieren, maar ook voor ons eigen geluk en gezondheid. Belangrijk dat we daar samen heel goed voor zorgen. We zijn samen verantwoordelijk. Overheden, natuurorganisaties, maatschappelijke organisaties, inwoners en zeker ook bedrijven en ondernemers. Die zien steeds beter dat maatschappelijk verantwoord ondernemen ook betekent zorg voor natuur en landschap. En dat natuur direct geld oplevert. Ook jij kan hierbij helpen. Kijk eens kritisch om je heen. Naar jouw wijk, het schoolplein waar je kinderen spelen, het verwaarloosde natuurgebied even verderop, de oevers van een stadsbeek of dat braakliggend stuk grond in de buurt. Verdienen die misschien wat meer zorg en aandacht? Kan het mooier en groener? Kom dan in actie.